Het is eind 2002. Wifi staat nog in de kinderschoenen en de vraag naar campusbrede wifi-netwerken ontstaat. Surf experimenteert met nieuwe technieken om zo het gebruik van wifi veiliger te maken en zelfs gastgebruik bij andere instellingen mogelijk te maken. Wat begint als een kleinschalig experiment, wordt al snel opgepakt door Europese researchnetwerken. Eduroam is geboren. Ja, ik begon bij Surfnet in eind 2002, begin 2003 aan Eduroam als stageopdracht eigenlijk. Even een stapje terug in de geschiedenis. Dit was in de tijd dat wifi nog niet alomtegenwoordig was. Dat universiteiten daarmee begonnen te experimenteren. Ja, en toen kwam er een laatstejaars student van de Hogeschool van Utrecht langs, Paul. En die zei, ik zoek nog een afstudeerproject. Hebben jullie een idee? En nou, toen zei ik, ja, nu je het zo vraagt, heb ik wel een ideetje. Toen hadden we de naam Eduroam nog niet. Toen hadden we een idee van de technieken die we wilden gebruiken om iets te doen om wireless netwerken veiliger te maken. En het idee was ook echt om daar een paar weken aan te besteden. Om gewoon een soort proof of concept te maken en kijken of het werkt. Wat op papier werkt, of dat ook in de praktijk werkte. Eduroam is een hele veilige manier om van een wifi-netwerk gebruik te maken. Dat zit hem heel sterk in de authenticatie die je doet met je eigen persoonlijke gegevens. Het is een manier om allemaal gebruik te kunnen maken van elkaars wifi-netwerk. Elke onderwijsinstelling heeft een eigen wifi-netwerk, vaak ook van hele goede kwaliteit. Als student hoef je het, als je op de universiteit komt, 1 keer in te stellen. En dan de rest van je schoolloopbaan, of totdat je een nieuw apparaat koopt natuurlijk, dan werkt het gewoon. Als ik als gebruiker van de Universiteit van Amsterdam te gast ben in de Universiteit van Kaapstad, doe ik in Kaapstad mijn laptop open. Mijn laptop ziet het Eduroam-netwerk en probeert daarmee te verbinden. De authenticatiegegevens die opgeslagen zijn, zijn die van de Universiteit van Amsterdam. Het mooie is dat Kaapstad daar zelf niks mee kan, maar weer een vertrouwensrelatie heeft om die gegevens door te sturen. De Universiteit van Amsterdam bevestigt mijn identiteit, laat dat weten via de hele keten terug aan de Universiteit van Kaapstad en ik ben online in de split second. Inmiddels is de wereld kleiner geworden voor onderzoekers en studenten. Eduroam draait op bijna alle universiteiten, hogescholen en onderzoeksinstellingen in Nederland, maar ook ver daarbuiten. Eduroam heeft onderwijs en onderzoek voorgoed veranderd. De eerste keer dat ik me echt realiseerde wat de potentie van Eduroam was toen ik een keer voor een meeting in Parijs was. Toen liep ik door Parijs en ineens kwamen mijn mailtjes allemaal binnen op mijn telefoon. En toen schrok ik, want ik dacht, oh jee, ik ben vergeten roaming uit te zetten. Dit gaat een dure grap worden. De gekste plekken waar ik zelf misschien Eduroam ben tegengekomen was op Spitsbergen, praktisch de Noordpool. Een paar jaar geleden was ik in Washington en daar was ik in het Natural History Museum en daar ook had ik ineens Eduroam. En toen zag ik dat al die musea in Washington ook allemaal Eduroam hadden. En ja, dat zijn momenten dat je je realiseert dat iets zoveel groter is geworden dan je ooit hebt durven dromen. Wat startte als een technisch experiment is nu een wereldwijde dienst. Een dienst die internationale samenwerking vereenvoudigt, wederzijds vertrouwen vergroot en veel gemak brengt. Eduroam verwerkt tientallen miljoenen authenticaties per dag en is actief op bijna alle continenten, in 106 landen en op ruim 30.000 locaties. Bovendien heeft Eduroam aan de basis gestaan van GovRoam, het wifi-netwerk van Nederlandse landelijke en lokale overheden. En ik vind het ook leuk dat het
dat veel mensen er zoveel aan hebben, dat ze er zo blij mee zijn. Dat je eigenlijk alle verhalen van Nederlandse Eduroam-gebruikers die zijn enthousiast. Dat ze ineens ontdekten dat ze ergens in het buitenland online konden. Voor mij zijn de voordelen dat ik weet dat Eduroam hartstikke betrouwbaar is. Dat ik niet opnieuw hoef in te loggen. Dat hij het automatisch doet. En dat het echt overal is. Op wat voor universiteit of hogeschool je ook maar komt. We zijn ook actief bezig om Eduroam verder te brengen, bij meer gebruikers te brengen. Op die manier is er ook Eduroam op luchthavens, op treinstations. In binnensteden zien we Eduroam vaak terugkomen of is het een grote wens van de universiteiten die daar zitten. In de universiteit in Lima had ik dus ook Eduroam-verbinding. En zo waren er nog een paar plekken in Peru waar ik dus verbinding had met Eduroam. En dat was voor mij altijd wel leuk, want dan dacht ik, oh ja, zo is het thuis ook. Het was ook een soort van herinnering aan hier op de Universiteit in Utrecht. Ja, ik ben in september in de zogenaamde Internet Hall of Fame bijgezet. Niet fysiek. Ja, dat is een ontzettend grote eer. Ook al is het het werk van honderden mensen. Dat laat niet onverlet dat ik natuurlijk ontzettend trots ben dat een brainchild van mij het zover heeft geschopt. Eduroam is nu dé standaard om met wifi te verbinden bij onderwijsinstellingen over de hele wereld. Maar daar houdt de ambitie van SURF niet op. Ook andere doelgroepen gebruiken het concept, zoals bijvoorbeeld GovRoam. En samen met internationale partners blijft SURF werken aan de doorontwikkeling van Eduroam.